En nu weinig wie het geit, de klomgroet, met de ruggen tegen elkaar. Doe eens met de vatjes tegen elkaar, hè, Roy? Nog eens voor? Nog eens voor? Oh, ik dacht met de ruggen tegen elkaar. Goed, Andy en Roy, die zien we inmiddels zitten in beeld. Dat is leedje nummer 34 in deze laatste halffinale run. Met houd de vastelovend vast. Is dat nu erg? Moet er weer een Limburg de vastelovend vast hoor? Gaat het niet gewoon vanzelf? Ik wil net zeggen, het gaat eigenlijk vanzelf, maar voor jullie die het nog niet, ja, die een beetje de moed verloren hebben, hebben we toch gezegd van, jongens, houd de vastelovend vast. Hey, het is ook wel iets wat bij corona past, hè? Want door corona valt heel veel weg. Het zou zomaar eens kunnen zijn als de vastelovend van dit jaar niet doorgaat, dat er dan volgend jaar vergeten is door de mensen. Of is dat een beetje overdreven? En dat is ja, eigenlijk ook exact wat we bedoelen met het leedje inderdaad. Het is gewoon echt belangrijk dat we nu het geveul vasthouden en de motor inhouden. En dat we volgend jaar gewoon weer vastelovend kunnen vieren. Als ik iets ook genoeg op Facebook reacties al van nu die noemen ze het, ik mis het zo erg en kost voor het maar weer vieren. Ja, dat zijn natuurlijk geen leuke berichten, want vastelovend gaat niet door. Maar van de andere kant heb je er ook wel echt het gevoel dat iedereen wel goed vasthoudt en dat het volgend jaar helemaal goed gaat komen. Ja, de manier om de vastelovend vast te houden is om het ook over te dragen op die kenner. Je hebt allebei kenner. Moeten die ook met vastelovend 3 dagen lang erdoor? Die moeten niet, die gaan gewoon. Niet met tegenzin. Ja, nee, absoluut niet. Want ja, die staan allemaal te janken als dinsdag over 12 uur is. En hier op Sub gaat de uur naar onder. Dan is het tranen met tuiten. Ja, dat is ook niet de afgelopen jaar voor jeugdprins geweest, toch? Dus het zit allemaal wel goed in het bloed van de familie. Ja, bij u is dat goed geborgd de vastelovend. Hè? Werd de vastelovend goed vastgooien. Oudgediende in de halve finales van de LVK. Niet altijd in de finale. Wat is de kracht van dit liedje? Ja, de kracht is sowieso het overbrengen van de hoop. En ja, tot de vastelovend gewoon, wie er nou altijd door blijft gewoon. Ze zeggen wel altijd, ja, het gaat niet door. Jawel, het gaat altijd door. Want Porsche gaat ook door. Kerstmis gaat ook door. Dus de vastelovend gaat ook door. Het wordt alleen niet op die manier gevierd als wie het gewend is. Ah. Het hoofdzakelijk ook wel is het beginnen klein, we beginnen rustig. Maar uiteindelijk wordt het wel weer groter en groter en groter. En op het laatste is het eigenlijk gewoon weer een gezellige feestnummer. Hoe we eigenlijk zeggen, van jongens, laat maar komen de vastelovend weer. We zien er weer aan toe. Even klein gehouden, even serieuze noot. En dan weer terug naar hetgeen vastelovend draait. En dat is ook natuurlijk de spas en plezier. Een leedje met een doorkijkje al naar de vastelovend. Hij waal doorgaat gewoon. En dat is de vastelovend van 2022. Maar van 2021 hebben we een leuk leedje voor u verdig staan. Namelijk leedje nummer 34 in de halve finales van de LVK. Van Andy en Roy. Houd vastelovend vast.